van Lisa. Tas. Ja. Mooi. Is jouw tas? Lisa, is aardbeien. Aardbeien. Scheisse. Ja. Ja. Wat doet het hondje? Hondje. Oh. Wat doet het poesje? Ja. Wat doet het vestje? Goed zo. Dus klap in de handjes. Klappen in de handjes. Blij, blij, blij. Op het boze bolletje allebei. Handjes omhoog. Handjes omlaag. Handjes in de zij. En het neusje voorbij. Waar zijn je haren? En waar is jouw mondje? En waar is jouw neusje? En jouw oren? Oren, goed zo. En jouw buik? En jouw billen? En jouw voetjes? En jouw handjes? Ja, goed zo. En wie is op tv? Wie is dat? Wie is dat? Wie is dat op tv? Dat is K3. Kaki. Handjes. Goed zo. Geef je mama een kusje. Oh, wat niet?